Een hele goede morgen en welkom bij een nieuwe Ups & Down. Ik heb Liam en Sam naar schooltje gebracht. Ik moet om 11:30, 11:45 Sam ophalen en om 12:00 Liam. En Jordi is thuis bij mama. Hij heeft juffrouw's ochtend. Lekker laten doen, hij wil niks. Ik was even in de winkel net en toen zei, omdat ik er altijd kom, dus herkennen ze me. Zeiden ze van, oh gaar, weet je wel zo. En Jordi, zo vond ik mij heel ziek. Heel ziek. Nou ja, prima. Het zei zo. Dus ja. Dus dat gaat mijn ochtend zijn. Dadelijk heel eventjes fruitje geven en luier doen. En dan kan hij weer even vooruit. Ik heb Liam en Sam opgehaald. Sam opgehaald. Toen zag Liam mama. En toen dacht Liam bij zijn eigen mama. Dus die heb ik maar gelijk meegenomen. Dat kan gebeuren. Jordi gaat even echt niet goed mee. Ik krijg niks naar binnen. Helemaal niks. Ik heb net met moeite en een gevecht paracetamol erin gekregen. Ja, hij was een beetje boos op mama. Nou, snap ik. Mag. Ik heb daarna wel weer een lief kusje gekregen toen hij in bed gelegd werd. Maar daar heeft hij in ieder geval zijn paracetamol in. En dan kan zijn koorts weer een beetje dat. Maar goed, ik heb het warm. Ik ga even eten. Ik ben even klaar met de dag. Doe dan. Ga je jezelf kammen. Ik wil kammen. Goed zo. Goed zo. Liam kammen. Oh, Liam kammen. Oh, je kammen. Oh, kammen. Oeh, goed zo. Ga mama kammen zo. Papa ook. Een hele goede morgen. Gisteren heb ik niet echt veel meer gevlogd. Ik had gewoon echt ten eerste geen puff voor. Ten tweede, Jordi is ziek. Dus mijn aandacht gaat dan ook uit naar mijn kinderen natuurlijk. Dat is gewoon te begrijpen. Joef, je moet echt gaan stoppen nu. Deze twee gaat allemaal wel goed. Deze had gisteren echt een bouwdag. Ik weet niet. Het lijkt nu iets beter, maar ik weet het niet. Ik kan mijn vinger er nog niet op letten of leggen. We krijgen wel de rest van de dag te zien hoe het daadwerkelijk gaat met hem. Hij heeft wel wat gedronken, gelukkig. Stoppen. Hij heeft gelukkig wel wat gedronken, net. Dus dat is positief. En hij heeft naar zijn moeder net gelachen. Dat deed hij gisteren ook niet. Gisteren was het in en al ruzie maken met mama. Morgen gaan we uit eten. We moeten even kijken hoe dat allemaal loopt enzovoort. Maar hij kan, of dat hij nou hier op de bank juffrouw's ligt te kijken. Of dat hij het in zijn stoel zit te doen. Dat maakt hem eigenlijk niks uit. Dus of we nou daar zouden gaan eten. Of dat we hier blijven en niks doen. Dat maakt hem nooit zoveel uit. Dus we kijken heel eventjes hoe het verloopt. Want daar kan hij ook gewoon een tablet hebben, et cetera. Dus dat is allemaal niet zo'n probleem. Dus ja, we gaan het gewoon even zien. Vandaag is mijn moeder jarig en de peettante van Jordi. Dus vanmiddag moet sowieso ik of Niels heel eventjes daarheen. Niels is werken nu. Dat is het. Dat is het. Ik kan er niet meer van maken. Ik heb even voor Liam de treinrails opgebouwd. Daar wou hij graag mee spelen. Dus dan kan hij dat lekker doen. Sam is aan het etteren. En Jordi zit in zijn eigen wereldje. En ik doe heel even rustig aan. Want ik ben gewoon op. Ik ben gewoon moe. En dat vind ik niet gek. Ik moet eigenlijk nog wel even de vaatwassen doen, et cetera. Maar dat ga ik allemaal doen voordat ik het fruitje ga maken voor die jongen. En dan zijn ze lekker gewoon aan het spelen. Ik heb Liam en Sam op bed liggen. En hier is iemand om na 11:45 is hij in slaap gevallen. Laat hem ook lekker liggen. Ligt hij een beetje opgebaard. Dus lekker laten liggen, lekker slapen. En we gaan het wel zien. Ik ga hem daar ook niet in tegenhouden. Slapen is goed. Als hij slaapt, heeft hij rust. Daar houden we ons aan.
Ik probeer hier even tussendoor een beetje op te ruimen. Ik wil eigenlijk ook iets bakken, maar ik weet nog niet wat. Dus we gaan nog even bedenken wat ik ga doen. It's alive! Hij heeft dik 3 uur geslapen. Bijna 3,5 uur zelfs. Ben je weer een beetje bij kennis? Het is een mooie dag om naar de Ik ben er blij mee. Ik kan weer een beetje lachen. Nou, wat heb ik vandaag nog allemaal gedaan? Voor Jordi gezorgd. Niels is thuis gekomen. Kindjes waren weer wakker. Toen ben ik boven de bedden gaan verschonen. Was op gaan vouwen, was aangezet. Bla bla bla. You know how it goes. En toen hebben we gegeten. Ja, het probleem is dus, Jordi die heeft nog maar 300 milliliter ongeveer vandaag gehad. Dat is gewoon echt niet voldoende qua vocht. En ik heb dus even de huisartsenpost gebeld. En hij is nu met Niels naar de huisartsenpost. Ik heb inmiddels Liam en Sam in bed liggen. En we gaan nou even afwachten. Hij heeft last van zijn oren. Hij heeft last van zijn keel. Hij wil niet eten. Hij wil niet drinken. Hij wil helemaal niks. En ik maak mij nu zorgen. Jordi ga ik nu niet filmen, want die is ziek. Die heeft er last van. Dus die ligt nu lekker bij Niels. Maar Niels, oorontsteking. Ja, hij heeft aan de ene kant een oorontsteking en aan de andere kant bijna een oorontsteking. Ja. En hij heeft heel veel slijm. Ja. Dus, maar gelukkig is hij nou aan het drinken. Ja. Dus we gaan verder met Silo waar we al mee bezig waren. Mm-hmm. En oordruppels. En hij heeft oordruppels. Toppie. Dus dat is wel... gaan behandelen en dan als het goed is binnen 48 uur resultaat, toch? Mm-hmm. Daar gaan we voor. Een hele goede morgen. Het is weer zondag, dus we hebben lekker ontbijtje. Jordi wil niet eten, maar ja, hè, dat wisten we. Het zij zo. Oh, je bril zit ook niet goed, jongen. Zo, nou zit hij wel goed. Lukt het? Oké. Okay. Papa, ja? Wat zijn ze lief zo, hè? Mm-hmm. We hebben ze net gedoucht. Want straks gaan we uit eten. Of het nou zo is dat Jordi zeg maar, hier op de bank zit ziek te zijn en een filmpje te kijken. Of hij zit in een restaurant. Of nou ja, vreedschuur op zijn stoel een filmpje te kijken. Dat maakt niks uit, toch? Nee. Hij heeft geen koorts. Zijn oren... worden bijgehouden. Dus daar zijn we goed mee bezig. Dus ja. En hij drinkt eindelijk weer. Dus dat betekent dat die druppels het doen. Want dit heeft hij al een paar dagen niet echt gedaan. Een dag of 3, 4. Dus dat betekent dat er iets werkt, hè papa? Mm. Dan gaan ze daar lekker slapen. En ik heb ook gedoucht. Want ik heb met de kinderen gedoucht. En ze zorgt dat ze gewassen waren, et cetera. En ik ga zo dadelijk even naar de winkel boodschappen voor een paar dagen halen. En ja, dat. Want dan zal hij het mij moeten vertellen. Want ja, we zitten nou eenmaal in die talks met elkaar. Dus ik vraag hem expres niet dat de race maximaal mag duren, maar 3 uur waarin die moet plaatsvinden. En nou zijn er teams die zeggen, ja, dat is om 8 uur lokale tijd begonnen. Dan zijn we een uur onderweg. En bij mijn kleine zegt ze, dat de pitstraat open. Minimaal 5 minuten rijden om maximale punten uit te delen tijdens deze wedstrijd.
als het minder is, dan wordt sowieso een eventueel kampioenschap van de stappen doorgeschoven naar volgende week. Dan kan het sowieso niet winnen. Dus we gaan nog wel even wachten. Hoe lang gaan we racen vanaf de start? Ik ga ervan uit dat dan de 2 uur in gaat en de 3 uur vanaf gisteren gaat open. Wordt vervolgd tussen Melroy en Hopium. We hebben de kindjes allemaal klaar en Liam en Jordi zijn in slaap gevallen. Maar Sam heeft ook slapen. Maar we gaan nou uit eten. Ik heb mij een beetje netjes gemaakt, opgekalfaterd. Dus ja, we gaan kijken. Jordi is dus steeds niet lekker, maar ja, hè, hij heeft geen buikgriep of wat dan ook. Hij heeft gewoon echt alleen last van zijn oren. Dus ja, dan kan hij daar gewoon in het restaurant zitten en een filmpje kijken. Dus dat. Wij gaan verder rijden onderweg naar waar we heen. En toen hadden we ons buikje vol. Toch? Lekker gegeten. Mooi. We gaan dan naar huis. We gaan de kindjes een flesje krijgen en naar bed. Is het weer tijd om mijn brood te smeren voor Niels. Spullen klaar te leggen voor de kinderen. Want morgen gaat Liam naar school en Jordi blijft thuis. Dus ja, we gaan het zien. Inmiddels ligt Liam en Sam al te slapen. Jordi lag in bed, maar die zijn inmiddels alweer uit bed. Niels zit Formule 1 te kijken. Maar ik vind dat ik jullie wel een soort van verklaring schuldig ben. Voor mij was het vandaag heel belangrijk om uit eten te gaan. Dat is niet egoïstisch bedoeld of wat dan ook. 4 weken geleden is mijn oma gevallen en heeft ze haar heup gebroken. Mijn oma heeft Alzheimer, is heel erg vergeetachtig, et cetera. En mijn moeder was gisteren dus jarig en ze wilde heel graag uit eten. En ze had mijn opa meegevraagd. Dus afzeggen was eigenlijk voor mij niet echt een optie. Omdat op dit moment gaat het gewoon niet goed met mijn oma. En mijn opa had ook gewoon afleiding nodig. En vandaar dat we gewoon zijn gegaan. Jordi die heeft de eerste helft van de tijd geslapen. En daarna heeft hij lekker video's zitten kijken. En heeft hij tussendoor lekker poffertjes en ijsje gehad en alles. Dus hij heeft zich eigen goed vermaakt en hij deed supergoed. Dus het is niet zo dat hij het slecht had of wat dan ook. We hebben hem ook gewoon van tevoren behandeld met alles wat hij moest hebben. Toen we thuis kwamen heeft hij alles gehad wat hij moest hebben. Dus het is niet zo dat hij lijdt onder het feit dat we uit eten zijn gegaan. Maar voor mij was het gewoon even heel erg belangrijk om te gaan. Met mijn oma gaat het momenteel gewoon niet goed. Die is momenteel op een revalidatieafleiding in een bejaardentehuis, verzorgingstehuis, zo moet je het zien. En op bezoek gaan is op dit moment gewoon lastig, want ik heb zieke kindjes. Ik ben zelf niet helemaal lekker. Ik heb ook last van mijn keel. Dan moet ik er ook bij zeggen dat dat ook gewoon komt omdat ik aangestoken ben door de kinderen. En omdat als ik voor de kinderen heel veel zorg, et cetera, dan is mijn weerstand ook gewoon lager. Dus ja, het is niet heel gek dat ik hier nou last van heb. Dus dat betekent ook dat ik momenteel gewoon niet bij mijn oma op bezoek kan. En dat vind ik heel erg, heel verschrikkelijk. En dat vreet wel aan me. Dus ja, dat wilde ik heel eventjes melden. Er zit toch een bepaalde stressfactor bij mij wat dat betreft. Ook omdat als ik mijn oma via video bellen zie, zie ik gewoon ja, dat ze achteruit aan het gaan is en alles. En ik vind dat toch best lastig. Want mijn oma is een soort van tweede moeder altijd voor mij geweest. En ja, ik ben daar opgegroeid, et cetera. Dus ja, vul zelf maar in hoe en wat dat is. Dus ja, dat is gewoon zoals het is. Maar dat betekent wel dat ik daar gewoon ook last van heb. Ongeacht of ik nou zieke kindjes heb of niet. Dus ja, vandaar.
dat het voor mij gewoon heel belangrijk was om vandaag te gaan. En ja, dat. Nou ga ik ook gelijk de vlog afsluiten, want het enige wat ik nog ga doen is, ik ga even opruimen, brood smeren voor Niels en zorgen dat kleding klaar ligt, omdat morgenochtend Liam ook weer naar schooltje moet. Jullie blijven wel thuis, dat wel. Want dat is voor hem momenteel eventjes niet te doen, omdat hij zo belast overal van heeft. Tuurlijk jongen, gooi alles op de grond, tuurlijk. Etter. Maar goed, ja, dus bij deze gaan we deze upsilon afsluiten. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende.